Het sprookje is uit. Noord-East en Dantemriel kunnen nog prima terug in door, maar de ambtelijke geerwerking stopt het met ingang van 1 januari 2024. In de vorm van dienstverlening die we nu verlenen aan Dantemriel zit er voor uw gemeente ons kwalijk meerwaarde, voordeel voor de gemeente Noord-East-Friesland. Voor het college van de gemeente Dantemriel hoefde de door net hielendal dicht, want er gie ek een heel soort wel goed. De strubbelingen als gedoetjes ontstien vooral in de processen en werkafspraken. Alle werk kwam daar in de workflow en dat duurde soms wel eens lang voordat bij zaken tot een voldragen iets kwam. Maar nogmaals, de meesten in wat eerst de ambtenaren die voor beide gemeenten werken, hebben wij als Dantemriel ervaren dat die altijd goed hun best dienen hebben voor ons. Dus wat dat betreft, alle lof voor de meesten. Je ziet merken dat je bestuurlijk maar 2 voeten in 1 hoor zit. Dus met 1 ambtelijke organisatie die zowel Noord-East-Friesland als het college van Dantemriel betjeien maakt. En we zorgen dat het daar misgaat. Dat is Dantemriel bestuurt op een andere manier de gemeente als dat wij dat doen. En boven dat, we willen harmoniseren met het beleid. We willen meer schippelijke onbestedingen en daarbij wiekt de Dantemriel gewoon te vaak al. De zogenaamde centrumregeling rent nog 2 jaar en er wordt boterog bij de gemeenten inzet om dat goed af te ronden. Nevens Kramer zal er geen dwongen ontslagen vallen. De toekomst voor Dantemriel zal op een aantal fronten wel een uitdaging worden. Alleen nog op paard zeer zeker net. Dus wat dat betreft, we zullen dingen we zelf gaan, maar we zullen samenwerken gaan met andere gemeenten, maar we zullen zaken uitbesteden bij andere gemeenten, maar wel op een zakelijke manier. Maar het hoeft niet alleen bij de gemeente te wezen, maar dat kan ook bij het bedrijfsleven wezen. Het betekent net dat de verhoudingen in het Noord-East nou op scherp staan. Sterker nog, we kennen als de blommen. We gaan zwierend door de baan, burgemeester Agricola en ik, maar ik de wethouders, we kennen elkaar goed vinden. Zowel in aanloopverband als ik in provinciaal verband kennen we heel goed met elkaar. Dus dat zit dus net in het paard. Wat we echt wel te jaren constateren moeten is gewoon dat er net uitkomt wat we er van tevoren machinant van verwachten hien. En ja, dan mag je gewoon eerlijk wezen. Het is gewoon logisch. Ja, niemand kan 2 heren dienen. Ik de ambtelijke organisatie van Noord-East net.